Eten is proeven en nieuwe dingen leren kennen. Eten is een passie. Toen ik bovenop berg zat en een stukje kaas proefde en ik keek naar het mooie uitzicht. Ja, het was een mooie ervaring om daar te zitten en te genieten. Producten die mooi zijn, die met liefde zijn gemaakt, dat is voor mij heel belangrijk. I spent the day in the shade of a tree, thinking how we best spend this precious time that we've been given. Om een keer te ervaren waar producten echt vandaan komen en om de omgeving mee te maken, dat vond ik heel bijzonder. I came to thinking that the best use of my time would be with you. That'll make me happy. Ik krijg energie van over zo'n markt lopen. Al die kleuren, zeg maar, die op je afkomen. Ja, prachtig, daar word ik heel gelukkig van. Dus de combinatie van de omgeving maakt de totaalervaring veel rijker. Zwemmen met de tonijnen, ja, dat is een vrij absurd iets. En dan mag je ook nog ze voeren. En dan haalt hij gewoon die vis voor je gezicht weg. Het heeft een soort spanning. De vis moet op zijn gemak zijn, hij moet zich goed voelen. Want anders gaat stress in de vis zitten en dat kan de smaak beïnvloeden. En deze mensen namen het zover, ze onderzoeken echt hun product. En ze willen dat ook meegeven naar de klant. Dat zelfs de klant nog die hem opeet met die mobiele scans alle informatie van het beest krijgen. Het is heel mooi dat die mensen dat duidelijk naar voren willen brengen. En vooral die kwaliteit in tonijn die hun hebben, ja, dat is gewoon ja, eigenlijk te bizar voor woorden. Want het is zo lekker. Geniet er alsjeblieft zoveel mogelijk van. En dat hebben we ook gedaan. Ik vind het belangrijk om met de seizoenen mee te gaan, de juiste smaak en het juiste product op het juiste moment. U was echt een actieve zoektocht naar de pure natuur, de combinatie van zoet en zout, zeg maar, hè. Dus wat de zee zich heeft teruggetrokken, dat je dat terugvindt in het groen, dat je kunt opeten. Een ontdekking, hè. Dat is knap om daar te mogen zijn eigenlijk. Simpel en heel puur, dat is hetgeen dat ik dat ik naar op zoek ga. Niet te veel chemie in de keuken, gewoon puur het zuiveren. Daar ga ik het om voor mij.